Mijn herinnering aan het legioen. Heb je even een paar uurtjes? Dat zijn de plenty. Ja, dat maak ik al mee vanaf klein jongetje toen ik hier in de jaren 60 in de Kuip kwam. Dan ben je ook gelijk verkocht, hè, door die unieke sfeer die er altijd is. Want daar zorgt het legioen voor. Daar zorgt het legioen. Unieke sfeer. Waar je ook kwam in de wereld, of het nu hier in Europa was, of het was in Indonesië, waar we zijn zoveel plekken geweest. Overal zag je Feyenoord supporters. Waar je ook kwam, ze zijn overal. En dat was natuurlijk geweldig, fantastisch. Daarom vond ik het ook zo geweldig toen ik als Rotterdamse jongen eindelijk in die Kuip datgene kon laten zien wat ik zo graag wilde laten zien. Omdat ik weet wat er in de supporter leeft, in de Feyenoord supporter leeft. En die wil maar één ding, dat het Feyenoord goed gaat. Nou, en dat is daarom ook, ik zeg het wel meer, het mooiste vond ik altijd als je scoorde. En gelukkig heb ik een paar keer het netje kunnen laten bollen. Dat dan het legioen helemaal uit zijn stekken gaat. Je weet zoveel mensen blij te maken. Dat vond ik ook het mooiste van scoren, dat meen ik echt. Dat je zoveel mensen blij maakt. We moeten heel reëel blijven. We hebben hele moeilijke jaren achter de rug. En dat al die supporters die altijd maar trouw kwamen, zo vaak ook werden teleurgesteld. We zitten al zo lang te wachten op successen. Nou, daarom is het ook zo mooi dat het de laatste tijd weer gelukkig in opgaande lijn zit, hè, zowel financieel als sportief. En dat je, want waar maak je dat mee? Je wordt tweede. Het is helemaal niet officieel. Ze komen terug van de laatste wedstrijd. En omdat ze tweede zijn geworden en na al die jaren ellende zitten er 30.000 man in de Kuip helemaal weer uit de stekken te gaan. Dat vind je toch nergens.